Oeh. Even ziek helje. Het gelok van Friesland. We streven de hele tijd naar een soort van gelok. Van we mat gelukkig wezen of de werkers de hele tijd naar die gelukkig vielen. Wils nooit zo echt met het moment nou bezig bent met wat hij gelukkig maakt. Wat voor ons belangrijk weer is dat we een kuiertocht willen organiseren die het sowieso teruggaan kunnen in deze tijd van corona. Dus het is corona-proof ontwikkelen. En daarin wie het heel belangrijk dat het een individuele ervaring is. We zijn als toch het collectieve ervaarst. Omdat wij om ons heen zeggen, en wij bedoel ik Tatjana Pretli, Karel Hermans en ik, we hadden het meisje in trein betocht. Wij zeggen dat een heel soort mensen op Nijkoen waarderen wat ze om zich heen hier in een liedse omjouwing. Dus mensen die het geen tuin hier, die zijn wat ben ik blij dat ik een balkon heb. Of wat ben ik blij dat Maas de zinnetrom in raam schijnt. Of wat is het mooi om de bloem te zien groeien. Dus dat vonden wij iets heel moois. En wij wonen eigenlijk met het geluk van Friesland en met deze gelukswandeling een soort van positiviteit brengen aan deze tijd. De van elkaar wijzen als het erop aankomt. Elkaar sopjaan als treest in zwieren tijd. Rummikuppen. Een lege wasmand. Binnenpretjes die worden opgemerkt en zonder woorden gedeeld. Sjoen worden, troch een oor. Ik sjoch die. Nou, dit is dus het langste geluksgedicht ooit. En het is geschreven door Sietse Jansma, maar ook door de Mieskip of door heel Friesland. Want Aaron en Simmer hadden over van dit soort brievenbussen. Die had door de hele provincie stonden. En we hebben meesten vregen om in te vullen wat zij gelukkig van worden. Wat ze gelukkig van worden in hun eigen dorp en omjouwing. En wat ze dichtbij in hun eigen huis of tuin gelukkig van worden. En dat hebben we al even verzamelen. En Sietse Jansma had er weer een gedicht van maken. En dat is een heel lang gedicht worden op muziek. Muziek die had Peter Seibing gaan maken. En dat had ook nog een dwarpspecifiek gedeelte. Want elk dorp waar we staan had zijn eigen dwarpspecifieke stik. Maar ze hebben eigenlijk een gedicht maken met heel Friesland. Sushi. Sushi. Jirpels van uw mem of beppe. Sushi. Jering onder stut. Een bakt ei. Op bollen. Met cheese. De rotti van mijn moeder. Beppensissers. Pakensissers. De egen van uw lietse poppen. Alle bijen om je heen. De rest. Ik ben de dorpsregisseur van Wiekel. Dus ik haar te gerne mijn projectgroep hier in Wiekel de route uitocht en de vrijwilligers bij belutsen en wat scènes onderwijs betocht. En ze eigenlijk de hele route geestald. In totaal doen denk ik 40 mensen uit Wiekel helemaal mee in dit project. En zet iedereen de schouders eronder en mensen zoals Jere in deze tuin, die zeggen van nee, kom maar bij ons de tuin heen. En dus iedereen iepende echt zich voor dit project. En dat is wel echt te gek in deze tijden ik vooral. Ik denk dat de Wieklers dat zelf
in hun eigen dorp hebben, dat is weer opnieuw naar deze omjouwingsjos, naar de plakjes. En bij gelijks, als je hier de eigenaar van de tuin bent, dat je er in je eigen tuin is, maar de gelukzin of maar de feeling waar je maar terugheen is, denk ik dat je toch weer opnieuw naar dit berichtje jost. Of dat je denkt, jeetje, het is toch wel eigenlijk heel bijzonder dat wij hier een fever in deze tuin hebben, met een berichtje. Maar een prachtige bjem die het nou kleur naar de jest. En ik denk dat maar die eigen weer even gelukkig was of weer een kist van was het al hest, zeg maar. Een soort herwaardering van die eigen krutlok en liedslok. Meeske, dien bette, dien deer. Ze binnen als spiegels van elkaar. Het een leidt in het onthoud van het oor, liek als wolken spiegel je in de zee. Do bist als een wolk boven de zee, als wiet glonzend wetter. Do bist de zee. Do bist de weg. Meeske, dien gelok leidt spiegelen in het onthoud. Alles wat west had, komt weerom. Ik heb zelf erg het gevoel dat we op zoek zijn naar geluk in allerlei dingen die we kunnen kopen. Terwijl volgens mij zit het veel meer in jezelf en in een relatie met iemand anders en in relatie met de omgeving en het landschap. En veel mensen hebben dat volgens mij, krijgen dat niet meer zo door. Dus die gaan op vakantie naar Italië, terwijl hier is het ook. En hier kan je ook die rust vinden en hier kan je ook die verbinding vinden. En dat leek me heel mooi, zeker omdat het ook elke week in een ander dorp staat. Dus dan, je hebt elke week weer nieuwe mensen die uit de buurt komen. En dat ik dacht, ik wil die mensen een nieuwe kijk geven in hun leefomgeving. En dan zijn er ingrediënten als in iemand zeg maar het helemaal zwart maken en vervolgens dat wegtrekken. En dan ineens zie je hele andere dingen. Wat er dus hierachter gebeurt. Dus daar. En in dit geval is het wit. Het is een wit canvas. Het gaat, als je daarvoor zit, gaat het heel erg over de kracht van je verbeelding. Dat je dus eigenlijk heel veel ook zelf kan realiseren in je hoofd. En als het eenmaal opent, dan zie je dat landschap ineens weer opnieuw. Dus dat kan er zijn, maar het kan ook zijn door alles helemaal te husselen, zoals dat er bij de spiegels gebeurt. Dus elke keer opnieuw op zoek gaan naar jouw plaats in die omgeving die je alsmaar verandert. Maar het kan ook heel intiem zijn, dus in de route kom je ook uiteindelijk je eigen gelukzin tegen. En volgens mij is dat een punt waar sommige mensen ook heel erg ontroerd kunnen raken. Omdat het steeds heel groot is en dat gedicht is prachtig en de muziek daarachter is prachtig. Maar uiteindelijk gaat het vooral heel erg om je eigen rol. Bist er nog? Mooi, kijk. Zielbootjes zeilen die het boven de horizon uitstekken. Wij ken je Safir Sjen. Zo heeg mogelijk skommel je. Het vergeten. Het vergeten van tijd. Het veroorien van loften. Hoe het roekt naar een dongerbui. Het onderwijswezen. Het gevoel van voortgaan. Een nieuw avontuur. Ja, vreeg je een Fries werd er lokkig van wordt. Nou, dan ben je voort naar net kleer. Voor dit vers heb ik me gericht op meer het fysiologische aspect van geluk. Dat wil zeggen dat het een sensatie is in het brein en die veroorzaakt wordt door impulsen van de zintuigen.
Zoals de verlikje kennen mooi als het in een bijkoep gliedest met warm water, dan is het eerst even heel erg lekker. En daarna treedt ook heel gauw weer gewenning op. Het brein ligt net heel lang daar. Maar ergens in die zit het nog. En dat voel ik wel een nieuwsgierig uitgangspunt. Dat de glok wat ooit eens een keer ondervoen hast, dat het nog wel in die zit, als het ware in het onthoud van die lief. En dat het ook weer oproepen kist. En deze kuiertocht is eigenlijk een soort van kuiertocht terug het landschap van diezelf. Dat langs alle ondervindingen van diezelf langs gist. Dus de kuier zit glok eigenlijk bij diezelf, de boppen. Het gelok van Friesland. Misschien is het een incident. Hij vielst het krekt en dan is het weer voort.